Hier op het sportpark onder Elingsloane komen tijdelijke woonunits, zo neemt de Porto Cabins te staan. De beide voetbalclubs Burgum en BCV leveren daarvoor een field in, voor maximaal 3 uur. En ze zeggen, nou, maar wat scoren dan en wat oorlog is maar de KNVB, dan zien wij daar mogelijkheden voor. En dan lest net te gauw, vandaar dat wij eigenlijk beginnen, erom te gaan onder het COA bij de winterstop. De 200 vluchtelingen komen in januari. De neetopvang komt naast het bestaande AZC en dat is net verneerd. Het voordeel is natuurlijk dat de bewoners die daar komen, als de behuizing klaar is, mee kunnen doen aan de voorzieningen en activiteiten op de locatie. En dat is beter, vinden wij, kwalitatief betere opvang dat we kunnen bieden dan dat ze ergens in een paviljoen buiten het AZC. Alle voorzieningen zijn gewoon bij de hand. En dat is een groot voordeel.